Stiermensen, het is de vierde week van de maand van maart en ik moet best wel zeggen, succes is in deze week. Je wordt succesvol over some sort of a legal issue, huge success over legal issue, huge success over a weegschaal person. Mensen nou recognize wat a weegschaal person probeert om te doen. Jullie have whatever data en informatie lever je op. Mensen nou recognize that a weegschaal person probeert a fast one to pull up. Nou, stiermensen. De veer van zware is Jupiter is in Libra. Dus jullie stiermensen gaat een rechtszaak overkomt. Een rechtszaak met een rambley of boodschap person. Een rechtszaak dat heeft mee te maken met misschien je man is een waterman. Een rechtszaak met je boss. Dat is een groot win. Voor jullie. Het is een week van duality, stiermensen. Je hebt de twee moon in weegschaal, dus legal issue, dus jullie weegschaal, this is je huis. Jullie weegschaal gaat even bekijken, some sort of a communicatie tussen u en een weegschaal. En recognize dat een weegschaal hebben de waarheid niet gesproken. En mensen gaan recognize dat a rambley of boodschap person had some sort of a geheim contract. En mensen gaan recognize dat de tweeling was degene dat geeft deze person some sort of a contractual overeenkomst. Dus als je ziet, jullie stiermensen gaat winnen een rechtszaak. En dit is best wel goed. Je gaat een rechtszaak winnen over een weegschaal, omdat de geheim van een weegschaal is nou boven water gekomen. Je gaat een rechtszaak winnen, omdat je gaat een waterman persoon even leven op dat er was corruptie. En een waterman person was zeer corrupt. En een waterman person was degene dat geeft a rambley of boodschap to person some sort of a new start in the beginning, okay? Licht is nou verschijnt en een maagvrouw. Mensen nou recognize dat een maagvrouw in de verleden heeft heleboel geld genomen onder valse benodigdheid. En zo het says, jullie stiermensen zitten na te denken, wie heeft de geld genomen en mensen nou recognize. Jullie stiervrouw nou kom achter dat de maagvrouw is degene dat het geld genomen. Dan zien wij dat jullie stiervrouw gaat zeker geld terugkrijgen van een groep van vrienden, kennis. De geheimen over je vrienden komt even boven water. Sommige van jullie stiervrouw gaat nou achterkomen hoe je vrienden en kennissen verdient zoveel. En recognize dat vrienden en kennis gebruik je om te verdienen door je werk. Oké, dus mensen gaan nou recognize dat een weegschaal, de moon is in een weegschaal en een weegschaal probeer verdien rijkdom voor vrienden te creëren. En jullie stiervrouw nou recognize dat deze weegschaal doet zijn werk niet op de juiste manier. Mensen gaan nou recognize dat deze weegschaal helpt mensen, de vrienden en kennis om geld te verdienen, maar niet dat ze niet kiezen. Is zo het is, jullie stiermensen gaan nou recognize dat de vrienden en kennis van een weegschaal is rijk geworden vanwege dat. Het is zo het is, deze man zet ze vrienden en kennis eerst op en kies om rijkdom te creëren voor deze persoon. Dus weet je, het komt in allerlei mogelijkheden. En zo het says, mensen die moeten best wel de hulp krijgen, ze krijgen het niet. En mensen die hebben de hulp nodig, ze krijgen het niet. En dit is een situatie waar ik recognize dat heel veel mensen, en wanneer ik zeg heel veel mensen, hebben niet gestemd deze keer. En ik snap het best wel.
En ik zit bepaalde programma om te kijken en ik snap de reden waarom. En het is een situatie waar mensen recognize dat je stem op iemand, maar als de persoon in de kabinet ging of wint, ze vergeet wat ze belooft. En mensen nou recognize, ja, ik doe het niet meer, omdat het is keer op en keer op en keer. Mensen beloven iets en het gebeurt niet. Dus ik zie verdriet en ik zie een heleboel verdriet voor een waterman, weeskal of tweeling. Mensen gaan nou recognize dat een waterman of waterman en een weeskal had some sort of a geheim secret contract gecreëerd. En mensen recognize hoe een tweeling komt op met een bepaalde documentatie en informatie. En mensen recognize dat een tweeling het gedrager een stemboek documentatie aan haar kind. Een stemboek aan haar kind. Want als je recognize, this is in the house of family. En een tweeling heeft deze vrouw en haar kind tegengewerkt. En mensen gaan nou recognize en zet de puzzel in elkaar en recognize dat de tweeling is degene dat heeft een stiermaker of stemboek aan haar kind. Nou, ik ken een situatie dat deze personen zijn getrouwd, hebben een kind samen en, was boos, misschien omdat die persoon ging verder in zijn leven of whatever. Maar mensen gaan nou recognize, omdat ik zie, een corporation institution gaat een contract eerstellen, omdat die nou recognize wat een waterman heeft gedaan met de contract of de gegevens van een stiermaker of stemboekpersoon. Dus het is een situatie waar nou data en informatie wordt bekijken en mensen recognize dat een stemboek aan haar kind, want het is in the house of the family en het is een stemboek aan haar kind, data of informatie en some sort of a contract was gelegd. En wie heeft het gelegd is een weeskal en een waterman. En mensen gaan nou recognize that some sort of a double geheim contract was gecreëerd. En het heeft mee te maken met de waterman. Wie heeft het gedaan? Oké? Dus het is zoiets als de waterman weet dat iemand anders woont ergens anders en creëert dan nog een contract in dat gemeente. En mensen nou recognize dat een waterman is degene dat heeft gelegen en bedriegen en heeft some sort of a geheim contract gegeven aan de vriendin of zijn kennis. En mensen nou is nou van op de hoogte en recognize wat is gespeeld. Ik zie dat mensen komen keihard en weeskalman gaat nou recognize wat deze waterman person heeft gedaan en gaat keihard teken op deze waterman person. En het wat sommige van jullie is ik zie verdriet. En de verdriet, want deze man probeert een jong ramli of boodschappenperson een nieuwe start te geven. En de man gebruikt iemand anders data en informatie vanwege dat de man weet dat dat person heeft alles goed. Ze heeft zijn examen goed afgerond. Ze hebben alle goed gecommuniceerd. Ze hebben alle data en informatie. En dat is de reden waarom deze waterman heeft gebruikt als een stiermaker of stemboek dat en informatie aan haar kind. En nou een corporation gaat nou recognize hoeveel geld was genomen van deze vrouw en haar kind vanwege dat deze corrupt advocaat of civil service af haar kind data en informatie. De vrouw kind data en informatie verbruikt en mensen gaan nou recognize. Dat is een situatie waar jullie stier nou zit om te bekijken en recognize dat ja, de vrouw heeft wel gelijk gesproken. Vanwege doordat er is 2, 3, 4 mensen dat hebben hetzelfde naam en informatie. Mensen hebben letterlijk de vrouw data en informatie gekopieerd. Dus, weet je, en jullie stier zit om te denken, is het fraud? Of is iemand letterlijk, en die gaat recognize dat een waterman
weet dat een steenbok had. En daar is de steenbok in de familie. Want de steenbok nou overheid instelling zit om te bekijken deze steenbok. Omdat deze steenbok zit te klaken. En zegt, luister nou, daar is iets niet klopt. Mijn data en mijn informatie was verpleit door een weeskol. Een weeskol heeft documentatie, informatie. Mijn informatie is gebruikt door iemand anders. En het is zoiets als, weet je, een person zit om te denken en denkt, ja, flauwekul of zo. En de vrouw zit het omdat de vrouw heeft gewoon gezondheid klachten nou. Van de stress, want haar kind is vermist. Zie? Kind is vermist. En het is nu dat de overheid begint om echt te bekijken en recognize, wow, is this hetzelfde documentatie dat de tweeling hebben. Het is hetzelfde documentatie dat de weeskol heeft. En nou mensen gaan recognize. En ik zie een tweeling wordt ontslagen voor de delen van informatie van een steenbokvrouw. Daar is, dames en heren, 4 van Pentacles. En deze vrouw is een steenbokvrouw. Dus een corporation, een overheid institution. Dit is echt een overheid institution. Het zit nou om te bekijken en recognize dat je hetzelfde data en informatie als steenbokvrouw hebben. Een tweelingvrouw hebben een geheim contract. Dat is precies hetzelfde. En mensen nou recognize, hey. Nee, maar deze persoon is geen tweeling. Oké. En mens gaat nou recognize. Daar het is, dames en heren. Het is veel makkelijk. En daarom geef ik zoveel kaart. Dus je ziet, dit is een overheid instelling. Zit. En deze vrouw is een stiermaker of steenbok. En zij heeft issues met haar familie. En de probleem is dat een contract, iemand anders heeft een double contract of de vrouw en haar kind gemaakt. En die recognize dat een tweeling een geheim contract over de vrouw en haar kind. En nou die recognize, de vrouw sprak de waarheid. Omdat de vrouw zit om te zeggen, luister, kunnen jullie even bekijken van wekens doordat mijn zoon is vermist daar. Son is vermist. Baby kijkt niet naar mama. Zie? Baby kijkt niet naar mama. Son is vermist omdat die moeder en de kind daarin informatie is verbruikt. En nou een groot onderzoek en mensen gaan nou recognize dat de waterman is degene dat heeft gekopie. Een steenbok vrouw en haar kind informatie en geeft het om een rammelie of boodschappen. En mensen gaan nou recognize dat deze waterman en deze rammelie of boodschappen persoon, ik kom op als een boodschatter, die had geheim contract en die zat heel veel geheim contract op vergunning en laat heel veel mensen komen binnen onder some soort van vergunning door de verbruik van andere mensen namen en informatie. En het is een situatie dat is heel lang gegaan. Mensen en authority was niet van op de hoogte. En nou mensen nou recognize, oh God. En die gaat nou achterkomen dat een weeskalman het gelicht en bedrieger over een steenbok en gebruikt de steenbok dat in informatie. Dus deze man is een corrupt civil servant, have gelogen over de steenbokvrouw en gebruikt de steenbokvrouw informatie en haar kind informatie om some sort of a double contractual overeenkomst te geven aan een tweeling. En die hebben deze persoon gepakt omdat die recognize hoeveel geld deze young rammelie of boodschap person heeft verdiend aan de valste benodigdheid. Dus dit is zoiets als een oud notaris of zo, weet je. Ik kom op als een oud notaris, want de huis van Waterman kan ook notaris, politie, civil servants, weet je. En de mensen gaat nou recognize dat de logens van een old notaris over een steenbok person en geven data, geld, wat
een oud Stenbock person moeten krijgen van haar boodschapperman was nood aan deze oude Stenbock person het gekrijgen. Deze oude notarisman geeft het aan zijn jonge sidepiece chick vanuit het buitenland om een nieuwe start te krijgen. Dus het is een situatie dat nu een Stenbock person begint om te zeggen, ja, 30.000 moeten naar de nieuwe huis. Maar de 30.000 is nooit naar de Lenin-maatschappij gegaan. En die vrouw begint om even te kijken en recognize, wow. Ik heb mijn onderdeel van mijn ex-man gekregen, maar de onderdeel dat moet vanuit mijn oude huis in mijn nieuw huis was nooit geweest. En als STIER nou zit om te bekijken en recognize dat een oude notaris heeft zijn side piece, little chick. Die vrouw informatie en data gegeven en heleboel geld en creëert some sort of een geheim contract voor the young side piece. Dus nou mensen recognize dat is een oude notaris gebruikt de data en informatie van de Stenbock vrouw en liegen en bedriegen. En had geld wat een oud Stenbock vrouw moet krijgen van haar boodschapperman niet aan de vrouw gegeven. Als een matter of fact, het moet niet aan de vrouw. Het moet naar de nieuwe huis, omdat die vrouw ging scheiden. Ze gaat een nieuwe huis kopen. De notaris moet zorgen dat het geld gaat naar de nieuwe huis. De geld is nooit naar de nieuwe huis in de hypotheek van de nieuwe huis geweest. En mensen is nou op zoek en recognize dat een oude notaris geeft ze young side piece chick de geld om een nieuwe start te krijgen. En geeft de person een copy van een duplicate copy van de oude Stenbock vrouw aan haar kind. Toedeledokie. Dames en heren, het is makkelijk. Het is makkelijk om te zien. Oké. En de situatie is dat het is slecht. En als mens is nou van op de hoogte. Omdat deze old notaris had either a scheiden geregeld en recognize dat de twee mensen gaat op zijn eigen pad. En dat deze Stenbock vrouw, which is deze oude vrouw, is goed bezig. Deze vrouw wil geen alimentatie, omdat die vrouw is goed bezig met haar world. En wat die man doet, is dat hij heeft een young side piece buitenlanden. En wat die man doet, is geven de vrouw gescheiden naam. Onze young side piece chicken brok die kennen in Nederlands onder de naam van de Stenbock vrouw en haar kind informatie. Zo, dames en heren, je wil niet weten wat is gebeurd. Dus die vrouw had nooit 30.000. Het is niet te zien in haar hypotheek. En dames en heren, ik bedoel, wat voor mens ben jij? Weet je? Je moet jezelf even gaan vragen, wat voor mens ben jij? Een koppel neem je aan om service te doen. En in plaats van je deed de service correctly, doordat je ziet dat deze vrouw besluit om geen alimentatie om te nemen, dat betekent dat de vrouw is van op de hoogte. Dat ik heb mijn eigen zaak, ik heb mijn eigen leven, ik heb mijn eigen werk. Ik zie niet waarom ik moet mijn man even gaan plunderen. Hebben jullie dat ook nagedacht? En deze man heeft die vrouw geld wat moet in haar nieuwe huis hypotheek gaan. Even aan zijn jonge buitenlanden vrouw. En laat de vrouw chaos voor de Stenbock vrouw en haar kind. Chaos. Totdat die vrouw zegt, kan jullie alsjeblieft even kijken. Iemand anders heeft een kopie van mijn data. Dames en heren, als je gaat service geven en je gaat mensen rip-off, dan don't do it. Weet je, it create karma. It is hard.
En als je moet dat doen, niet doen, dames en heren. Vanwege dat je creëert zoveel leugens, omdat je, wie ben jij om iemand anders informatie door te geven, om iemand anders een nieuwe start te geven? Je weet niet de pijn wat deze vrouw is meegemaakt. Je weet het niet. En this is racist. This is a vorm van racist. This is ook een vorm van discriminatie. Omdat wat jij doet door deze persoon in de slechte licht te zetten. Je bent een criminal. En wat je doet is dat je gebruikt de vrouw, data en informatie om iemand anders een positie te geven en rijkdom dat de vrouw had voor gewerkt. Het is niet eerlijk. Dit is een vorm van discriminatie. Niet alleen discriminatie. Je bent een criminal vanwege doordat als je bent aangenomen om iemand te helpen om te balanceren. Twee mensen gaan scheiden om te balanceren. Je gaat niet de vrouw data en informatie even gaan access. Recognize wie de vrouw is. Recognize wat de vrouw heeft. Recognize dat de vrouw heeft keihard gewerkt en haarzelf opgezet. Voor de vrouw zit te studeren en alles. En je gebruikt de vrouw data en informatie om te geven om een jonge persoon. This is gewoon discriminatie. Het is racist. Het is verkeerd. Wat is gebeurd? Dames en heren, ik wist dat ik kon helpen de wereld. Omdat als ik deze situatie zie, er zijn gewoon mensen, dat is gewoon best wel goed. En ik kan het niet voorstellen als je hebt geen kinderen. Dat je kan dit tegen een andere persoon gaan doen. Weet je hoeveel mensen dat kopen huis wordt gewoon rip-off in Nederlands. En ik praat over in Nederlands. Omdat heel veel mensen zijn niet van op de hoogte. Veel mensen is geen wiskundebol ten eerste. En ik merk als mensen in de een bepaalde branche recognize dat. Die zie hoe die kan een grote bonus even gaan krijgen over andere mensen. Of dames en heren, weet je wat je doet tegen een andere persoon? Het wordt keer naar jou naartoe, oké? En dat is waarom jonge mensen in Nederland kan geen huis krijgen. Doordat jullie creëren chaos voor de Lenin-maatschappij, oké? En dat je zo haat, is het a form of discriminatie? Or is het the form from a heart? Dat je gun niet de standbook person. Maar je gun een andere person en je geeft de standbook person informatie en data om een young person te gebruiken de vrouw data en informatie. Denk je niet dat het zal beetje boven water komen at some tijd? Je maakt, het is zo, het says, flikker erop. Je hebt iets goed, ik gebruik ik voor jou. Nee, je bent niet die vrouw vader. En dan likt je over die hele situatie. En nou mensen gaat recognize, omdat een jonge person gaat recognize wat je heeft gedaan. As a notaris of as a oude persoon is verkeerd. Het is verkeerd. En de geld moet terug naar de juiste persoon. Dames en heren, ik vind het best wel verschrikkelijk. En als ik kijk naar huismaat en weet je, ik zit na te denken en ik heb het getweet en ik zeg, ik vind dat de overheid moet hier blanke mensen helpen. Ik zit om te kijken over de stemmen voor deze gemeente stemmen en dat soort van dingen. En ik denk, als je ziet de interview en de mensen, het is
En Nederlands is, ik denk, de derde rijkste land ter wereld. En Nederlandse, blanke Nederlandse, dat is geboren op de bodem van Nederlands, is zo niet goed behandeld. En ik vind dat voordat wij gaan meerdere mensen in Nederland, we moeten even beginnen bij deze mensen. Vanwege dat, ik zie een programma dat ik denk, joh, dit is Nederland, het derde rijke land in de wereld. Ten eerste moet daar geen arme gemeente. Alles is gelijk en alles moet best wel gelijk in Nederland. Het is niet zo, dames en heren. Oké? Dus ik praat niet over ik praat over allochtoon Nederlands. Niet autochtoon Nederlands, niet allochtoon Nederlands. Autochtoon Nederlands. Oké? En het is zo slecht wat ik zie. Deze mensen is altijd, als ze zit iets te aanvragen, ze is either te hoog of ze is either te laag of ze is either te minder. En weet je wat het is ook? There is just so much flawed in onze systeem en in onze maatschappij dat we moeten best wel gaan aanwerken. En this is een situatie dat is verschrikkelijk, omdat één ding dat ik zie, dit is een grote flaw in het systeem. Er was één persoon dat zegt, ja, we zijn klaar voor de Oekraïnse mensen om te komen. En ja, en we hebben huizen klaarmaken en ze is klaar om werk te krijgen. Nou, hoeveel Nederlandse zit, en ik praat over alle autochtoon Nederlandse, zit werk te zoeken en krijgt geen werk. Maar je wil dat de Oekraïners hier komen. Het is oorlog en je hebt al een huis en je hebt al een baan klaar voor ze. Maar die autochtoon en allochtoon Nederlandse dat is hier, dat is op zoek naar werk, is het niet beter dat je gaat de mensen scholen, verscholen en dan aan de werk zetten? De Oekraïners zijn niet open vanwege dat die mensen gaan door oorlog. Veel mensen vluchten van zijn leven, verlaat zijn man in zijn land. Ze is niet op zoek naar een werk, maar ergens waar ze kan rust in zijn hoofd hebben, zodra de oorlog is over en ze kan terug naar zijn land. Dames en heren, als je gaat dat even gaan eerst bekijken, daar is zoveel. Waarom in Nederland is daar een gemeente, een arme gemeente? Dat kan niet. Snap je? En ik zit te bekijken